bij deze nieuwe Motomobilist video. Ik ben op weg naar Roosendaal. Daar is vandaag een evenement van de V-rodders. Dat zijn mensen die op een Harley Davidson V-rod rijden. En die hadden mij gevraagd om eens te komen kijken bij hun. Nou, dat lijkt me leuk. Dus dan gaan we daar maar eens proberen een leuke video van te maken. Het is gelukkig nog droog. Ik weet niet of het droog blijft. Maar dat merken we vanzelf wel. Ik hoop het wel. Ik heb mijn camera nu wat meer... De camera op de helm heb ik wat meer naar voren laten leunen, zeg maar. Dus ik hoop dat we nou beter beeld hebben als de vorige video, want daar stond hij niet helemaal lekker. Het is allemaal nog een beetje uitproberen. Ik heb nou die chin mount op mijn helm geplakt en op zich is dat hartstikke handig. Alleen ik moet nog even een beetje uitvogelen hoe die het beste moet staan qua beeld. Maar ik heb de indruk dat hij nu beter is dan de vorige keer. Het is geen heel warm weer, maar zolang het droog is vind ik het prima. Ik vind dit altijd zo'n mooi stukje weg tussen die hele hoge bomen die helemaal over de weg heen groeien. Ik denk dat je hier niet moet rijden met een zware storm, want dat is levensgevaarlijk. Maar nou is het mooi. Bij de rotonde gaan we linksaf. Ik heb het gevonden. Ik ben hier in de Gravity Hall of Fame in Roosendaal, waar de V-rodders een evenement hebben. En ik ga nu eerst even een rondje lopen.
was een hele mooie V-rod. Ja, mijn naam is Remco van der Bengt, oprichter van Grafty All The Loods in Roosendaal. Vandaag hebben we V-roddag. De loods is 10 jaar geleden ontstaan. Dus dit jaar hebben we ook 10 year anniversary gevierd. En ja, het is eigenlijk ontstaan uit niks. En met heel veel vrienden hebben we dit zeg maar, weten te bewerkstelligen. Dus ja, het is echt vet. En wat gebeurt hier allemaal? Vandaag hebben we V-roddag. Dus de mannen van V-rod die huren dan deze locatie af en dan faciliteren wij. Dus je kunt portretfoto's maken, je kunt lekker eten, we hebben een muziekje hier staan. We organiseren Grafty Jams. Afgelopen 2 weken hadden we meer dan 150 Grafty spuiters door heel Nederland en buitenland. We hebben zelfs een Grafty spuiter uit Australië. En ja, wat doen we nog meer? We geven hier automeetings, maar ook Roosendaalse comedy show, die komen hier optredens doen. Dus je kunt eigenlijk beter vragen wat je hier niet kunt doen dan wat je wel kunt doen, zeg maar. Ja. En dit wordt helemaal door vrijwilligers allemaal vrijwilligers, ja. En onlangs tijdens de Grafty Jam ben ik geridderd door de koning, dus Zo, leuk. ja, dat was wel echt een dingetje, speciaal, heel speciaal. Ja. Ja, dat zijn allemaal dingen, kijk, we doen het allemaal vrijwillig en alle centjes die we verdienen steken we weer in de loods en dan kunnen we zelf ook weer leuke dingen voor organiseren. En vooral zeg ik, met dingen organiseren we dat mensen gratis kunnen komen, dus we vragen 9 van de 10 keer ook geen intree of zo. Nou, dat is mooi. Oké, hartstikke bedankt. Ja? Ik ben Ed. Ik ben de oorzaker van dit rotzooitje hier. Ja, we doen 1 keer in het jaar een V-roddag. Als eerst gewoon was dat in Nederland, alleen met Nederlanders en Belgen. En dan hebben we Spanjaarden, Zweden, Engeland, Frankrijk, Duitsland. Dat is een internationaal treffen geworden. Echt tof, echt tof. Dat wordt elk jaar gehouden? Elk jaar hier, bij de loods. Leuk. En het is... En hoe lang bestaat jullie club al? We bestaan dit jaar 10 jaar. Dus hebben we dit jaar voor de eerste keer 2 dagen. Een flink feestje gehad gisteravond. Dat doet nog zeer. En ja, het gaat alleen om onder V-rods. Samen rijden, samen plezier hebben. Samen als moeders kijken. En waarom V-rod? Omdat wij als buitenbeentje, als de eerste watergekoelde V-rod, werden we uitgelachen overal. Komen ze aan met de waterkokers. En sommige treffers werden we zelf geweigerd. Want het was geen Harley. En toen zijn we een beetje voor onszelf begonnen om zelf bij elkaar te komen. En nu is het een cult geworden. Hij wordt niet meer gemaakt. En hier komen alleen maar liefhebbers. En enthousiastelingen van de V-rod. Nou, ik ben Daisy, ik rij op een Mussel, V-rod, van de V-rodders. En hoe het komt, ja, dat is gewoon een liefde waar je voelt, je wordt verliefd. En Maar het zal niet je eerste motor zijn. nee, daar staat mijn eerste motor, dat is die rode, dat is mijn grote liefde. Maar die heb ik door omstandigheden toen weg moeten doen. Maar ja, een jaar later is de Mussel geworden. En ja. En is die helemaal standaard of heb je er nog dingen aan veranderd? Nee, hij is niet meer standaard. Het kontje is verkort. De normale Mussel heeft een langere kont.
heb andere schokbrekers, speciale toerenteller van de vierrodders. Even kijken, ja, kapjes erop. Alles is gepoedercoat zwart. Ja, ik heb hem naar mijn smaak gemaakt. Hartstikke leuk. Origineel is die niet meer. Nee, origineel. Maar ik wil hem wel zo. Je ziet ze wel heel erg verbouwd. Dan zit de toerenteller hier en zo, maar dat wil ik niet. Ik wil hem wel gewoon de look van de mussel hebben, maar dan naar mijn smaak. Oké, Ja? dankjewel. Ja, ik ben Scooby. Ik woon in Nederland bijna 10 jaar. En bij deze groep zit ik 2 jaar. Het is echt een gezellige groep. Ja, en die krijgen met Gali Moesla. Dus een beetje met de groep een beetje afknappen. En ja, wat wil jij nog weten? Goed. Bedankt. Hi, Kalle, Sweden. Drive a 2006 V-Road, street road. That's quite modified. Made a lot of parts myself. The back fender, for example. See if I can show a picture. I don't know if it's showing, but it's foam that I've sculpted and put fiberglass on. So it's got some muscle taillight and night road wheels, and basically, yeah, from Angelo, the gauges. So it's heavily modified, but yeah, it's my pride and joy, my little baby. I love it. Okay. And how long did it take you to come here? Oh, we had 600 kilometers from Travemünde, the boat, and to the boat 120, okay. So almost 700. And you're alone or with a group? No, we're 5 guys from Sweden. All V-rods? Yeah. Okay, nice. Yeah. Jas uit Maastricht, 52 jaar, rij 4 sinds 2009. Dit is een 2007 model. Rustig begonnen met rijden en steeds meer aan het customizen gegaan. Ik heb nu al het geveerwerk laten doen door Robert van Diest. Heel mooi, blok, de vering, de luchtvering is pas nieuw. Ik heb voor en achter heb ik airride. En ik los van elkaar kan het bedienen. Zadelsmaat gemaakt, stuurmaat gemaakt, knopjes, de uitlader met de hand gelast, alles fantastisch. Ja. En we reserveren zo vaak als we kan. Dus Engeland zijn we geweest, Frankrijk, Duitsland, België, Zweden, Noord-Duitsland. Dus, en dan ga je dat specifiek treffens af of gewoon lekker vakantie? Nou, de Super Rally was in Zweden 2022, daar zijn we met 18 V-rods heen gereden, dat is heel gaaf. En Engeland hebben we ook een Pinksterweekendje gepakt, gewoon lekker een mooie cruise. Lekker toe. Ja, en Frankrijk hebben we een paar keer een evenement inderdaad. Hè. Er zijn 2 evenementen in Frankrijk, daar gaan we alle 2 heen. Het is leuk om te doen. En samen tips uitwisselen en sleutelen en bier drinken. Oké, bedankt. Ja, wat. Gefeliciteerd, derde prijs. En wij vinden het mooi. Aan nummer 2. Een jongen die er gewoon echt serieus mee bezig is. Ik en
Nou, dat was de prijsuitreiking van de vierrodders. Een paar verschrikkelijk mooie motors die gewonnen hebben. En nu is het tijd om weer op de Goldwing te stappen om naar huis te rijden. Oké, ik ben weer onderweg naar huis. Na een heel leuk evenement. De treffen van de V-rodders. Ze vierden hun 10-jarig jubileum. En daar was het een tweedaags evenement. En het was hartstikke leuk. Dus misschien volgend jaar weer. Ik ga nu op een gemakkie naar huis rijden. Helaas begint het wel een beetje te miseren. Maar ja, ik kan niet altijd geluk hebben. En op weg naar huis vind ik het nooit zo heel erg. Want al kom ik nat thuis, dan dat droog ik wel weer op. Het ziet er niet meer zo spannend uit als daarnet. Nou, ik denk dat ik maar even een eind aan deze video knoop. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Ik vond het hartstikke leuk om te maken. En ik hoop volgend jaar weer bij dit evenement te kunnen gaan kijken. Want het was echt hartstikke leuk. Als je hem leuk vond, geef even een duimpje. En abonneer je op ons kanaal. Als je abonneert en op de bel klikt, dan krijg je ook in YouTube een melding als we een nieuwe video plaatsen. Dat doen we in principe elke vrijdag. Maar het kan zijn dat het in de vakantieperiode iets minder wordt. En dan zou ik zeggen, houdoe en tot de volgende video.